Stiert net echt. Maar ja, als je versjes schreeuwt, dan kun je van alles bedenken. Dat is wel leuk. Dit is een verhaal en het gaat helemaal gek. Helemaal raar. Maar het jou niet, want dat ken in een versje. Laat ik de tekst even van je hebben. Dus, ik ken hem ik wel uit. Ik vertel je het verhaal van Borman Kees. Kees wil in het leven alles graag vergees. Het is wel een beste vent, maar hij shut bij elke sint. Onder Rusland een ook griezelijke grind. Hij vindt het knippen bij de kapper vies te duur. Daar had hij zijn schoonrecenten net verroer. En zijn kamer bij is del, toen knip mij maar in een tel. Lekker makkelijk in het blompotten model. Dus zette ik een grauwe blompot op zijn kop. En sloeg er mij een hammerek nog even op. Oh, dit slag niet maar best, ik knipte er net een keer nest wie het kleer. Maar help, die blompot die zit vast. Zak in een weide op de fiets naar de eerste hulp. Van het ziekenhuis met vregen wel een soort geduld. Want de wachtkamer zit vol, ongelukkig weer het vol. En die meisken zitten daar net voor hallo. Bij het voetballen wien ze ontvjochtje slijm. Ik keerde de sirene van een ziekenwijn. Dit kon helemaal verkeerd, er waren voeten amputeerd. Kees vond het net slim, want ach, de koffie kostte niet. Na 3 oren weer als us geduld wel op. 2 ek beroerd voor Kees, die plomp had op zijn kop. Nee, dit stier beslist net kreeg Kees in holle water op is. Waar bleef die verhipte dokter, roper hees. Nee, nog eens over de loren kwamen wij een bar. De dokter zegers en zei, ik ga oors geen kar. En hij die een grote haal en sloeg Kees mijn soort kabaal. Maar zijn holle tjen de door van het hospitaal. Boem, auw. Borman Kees kan toch zwer bij zijn soep en stuut. Maar dit vreemde avontuur is nog net uit. Kees hier van dokters nog verlet. Nee, hij wie er lang nog net. En nou is er op het lijst nog 1 couplet. Kees heeft in het ziekenhuis nog een goed weekend. Een mooie kamer en het eten smaakt best. Dit weer